Fijn dat jullie afstemmen op Dust Till Data, de podcastreeks van Dynapse, de expert in Odoo. In deze reeks plaatsen we ondernemers en experts front en center en delen we een verhaal. Ik ben Stijn, jullie host voor de podcast. Vandaag duiken we in het verhaal van Orion, een toonaangevende leverancier van accessoires voor bestelwagens. En dit met mijn gast aan tafel, Gerry Goormans, General Manager bij Orion Automotive. Gerry, welkom. Dankjewel Stijn voor de mooie introductie. Dankjewel. En het is een plezier en een voorrecht om hier aanwezig te mogen zijn. Dat is heel fijn, dankjewel. Ik sta volledig open voor jouw vragen. Super. Gerry, ik ga jou in de eerste fase ook voor onze luisteraars heel even voorstellen, dat zij ook goed weten wie jij bent en wat jij doet. Gerry's hobby voor offroad rijden heeft hem uiteindelijk naar deze sector geleid, waar hij een klein bedrijf hielp uitgroeien tot een Europese marktleider met distributie in 14 landen. Na 22 jaar bij hetzelfde bedrijf te hebben gewerkt, kreeg Gerry de kans om Orion Automotive van bovenaf te transformeren. Gedreven door passie en de wil om altijd beter te doen, is hij sinds augustus 2020 actief als General Manager bij Orion Automotive. En we kijken er uiteraard naar uit om meer te horen van jouw inspirerende verhaal en de reis die jullie hebben doorgemaakt. Gerry, nogmaals, welkom hier op onze podcast. Om te beginnen, Gerry, wil ik jou heel even terugnemen naar het begin van Orion, naar jouw startpunt. Vertel eens, hoe is dat gelopen? Hoe is dat verhaal? Ja, Stijn, 2020, ik denk voor heel de wereld, staat geregistreerd als het jaar dat er heel veel veranderd is. Mm-hmm. Ik denk dat we allemaal in de illusie leefden dat we wisten wat er morgen ging gebeuren. Nu, ik denk dat 2020 wel heeft aangetoond Zeker. Dat het effectief een illusie was. Maar dat is wat de wereld heeft veranderd. Los daarvan heb ik in 2020, na 22 jaar met passie en bijdrage te hebben geleverd aan mijn op dat moment bestaande werkgever, besloten om een nieuwe uitdaging aan te gaan en effectief zonder parachute uit het vliegtuig te springen. Uitdagend. Ja, heel uitdagend. Puur gebaseerd op de wil om altijd beter te doen en vertrouwen op mezelf, heb ik de kans gekregen om een bestaand bedrijf, Orion Automotive is een Nederlands bedrijf, actief in de sector sinds 1999. Het bedrijf was eigenlijk ook vanuit een hobby ontstaan. Op een gegeven moment bedrijven beginnen te groeien als ze succesvol zijn. Bepaalde processen hebben andere sturing nodig. De ondernemer is niet meer echt met zijn hobby nodig. Dus kort samengevat, het bedrijf was eigenlijk boven het hoofd gegroeid van de oprichters. Die hebben dan wijselijk over een traject van een 2-tal jaren beslist om afscheid te nemen of om het bedrijf te gaan verkopen. En dan is het bedrijf op de radar gekomen van de huidige eigenaar, die dan iemand zocht om dat bedrijf te begeleiden naar de toekomst toe. Ja, en dat ben jij dan, hè? Dat was jij dan, hè, Gerry? Ik was een van de kandidaten, ja. Dus ik heb dan vanuit mijn overtuiging weten te bekomen dat die eer mij is toegedragen. En ik heb letterlijk de sleutels van het bedrijf gekregen, want de overnemer heeft zelf een heel succesvol bedrijf, waar zijn focus naar gaat en had effectief iemand nodig die 100% te vertrouwen was en die zelfstandig het bedrijf naar een ander niveau kon tillen. En je komt dan binnen, Gerry, binnen een bedrijf. Wat waren je eerste uitdagingen waar je voor stond? Eerste uitdagingen? We hebben sowieso een plan gemaakt. Project 2025, een plan over 5 jaar heen. De ambitie van de ondernemer, van mezelf ook, was groot. Dus wat waren de ambities? Het bedrijf professionaliseren, klaarmaken voor de toekomst, Europees doorgroeien en vlug tussen de lijnen gezegd, de omzet verdubbelen op 5 jaar tijd met behoud van marge. Pittig. Dat was de oefening, of dat was het plan. Ja. Nu, dat is allemaal vlug gezegd. Maar je moet zoiets concreet maken. Je moet je voorstellen, Nederlands bedrijf met een ander ondernemerschap waar de mensen eigenlijk hun taken uitvoerden,
wordt nu gestuurd door buitenlanders, Belgen. Hè. We spreken dezelfde taal, maar we zijn anders. Cultuur is anders. En dan iemand die binnenkomt, ja, we gaan de omzet verdubbelen op 5 jaar tijd. Dat komt droog binnen. Ja, inderdaad. Dus we hebben daar de uitdaging aangegaan en sowieso eerst vertrouwen gekweekt. Je zegt van, kijk, dit plan voor de toekomst willen we samen met jullie doen. Dus we willen iedereen aan boord houden. Diegenen die niet willen, uiteraard, kan altijd. Maar hebben we gelukkig niet voor gehad. En dan hebben we dat plan gaan opsplitsen in 5 fases, waar iedere fase een jaar vertegenwoordigt. Dus fase 1. We zijn eigenlijk begonnen in volle COVID met te praten over de overname. In april 2020, toen COVID aan het opkomen was, hebben we effectief gesprongen. Ja. En dan heb ik mijn termijn uitgedaan bij mijn vorige werkgever. Ben ik voltijds aan de slag gegaan in augustus. Hebben we gezegd, augustus tot december ga ik gewoon gebruiken om vertrouwd te geraken met de mensen. Vertrouwen te krijgen, vertrouwen te geven, de processen te bestuderen. En dan vanaf 2021 gaan we over naar fase 1. Ja. Dus zo hebben we dat effectief in hapklare fases gedaan, waar dat eigenlijk duidelijk omlijnd was wat we wilden bereiken gedurende die fase of het jaar waar de fase zich zou manifesteren. Dus jullie hebben echt wel de tijd genomen om die voorbereiding heel helder te krijgen, heel duidelijk te krijgen. Nee, zowel voor onszelf moesten we hadden wel een idee, maar als je naar een overname gaat kijken, kijk je uiteindelijk naar rendement, dus omzet, winst, kapitaal. Maar dan zit je niet diep in de processen. Op basis van die factoren ga je zeggen, we doen het of we doen het niet. Ja. Als dat beslist is, dan kom je toe aan de effectieve werking. En dan zag je dat dat bedrijf 2 jaar had stilgestaan. Dus alle processen ontbraken of waren verouderd. ERP-systeem was ook verouderd. Dus ook in onze planning die we gemaakt hadden we een aantal fases. Dus we wilden het bedrijf professionaliseren. Ja, dat kan alleen met structuur te brengen. Ja. Internationaliseren, dat moet over de grenzen heen. Dat kan ook niet zonder structuur of zonder plan. Nieuw ERP-systeem wisten we van dag 1, er was behoefte aan. Maar dat hadden we eigenlijk in fase 5, 2025, vooropgesteld. Dus ondertussen hebben we gezegd, het bestaande pakket gaan we maximaliseren. Dus we gaan dat modern maken. We gaan apps laten bouwen die ons een werking geven als van een huidig nieuw systeem. Wetende dat er sowieso een einde aan kwam. Dus we hebben het werkbaar gemaakt. En dan hadden we ook nog het plan om even een nieuw stuk land of grond te kopen en een Europees hoofdkwartier neer te zetten om onze plannen en het bedrijf voor de toekomst klaar te maken. Maar een plan, er zijn ook altijd een aantal factoren die je zelf niet onder controle hebt. Ja. Dat heeft 2020 aangetoond. Maar in het traject naar 2025, waar we op fase 5 hadden voorzien om een nieuw ERP-pakket te implementeren, kregen we in 2022 de boodschap van de fabrikant van ons huidig pakket dat de stekker er werd uitgetrokken. Dus zijn we versneld ons plan moeten gaan bijstellen. Ja, ik kan me voorstellen dat je op dat moment inderdaad snel moet schakelen. Hè. De stekker gaat eruit, bij wijze van spreken. Die waren al met verschillende plannen bezig. En dan, op het moment dat je dat nieuws krijgt van de stekker gaat eruit, hoe pak je door? Ja, dan is het kijken. Nieuws komt heel droog binnen. Dan moet je gaan kijken, oké, hoe kunnen we tijd kopen? Dus dan zijn we effectief met die partij rond de tafel gaan. Hebben we kunnen bedingen dat het pakket nog voor ons ondersteund zou blijven tot een bepaalde periode. En in die periode moesten we dan versneld op zoek gaan naar een ander pakket en een partner die voor ons dat mogelijk kon maken. Ja. En enerzijds het pakket, als we dan kijken naar het pakket,
Hebben jullie dan een verkenning van de markt gedaan? Hoe zijn We hebben sowieso een verkenning van de markt gedaan. Ja. We hebben een aantal pakketten tegen het licht gehouden. De keuze voor Odoo was eigenlijk vrij snel beslist. Enerzijds omdat we in ons zusterbedrijf ook Odoo geïmplementeerd hebben. Dus we kenden de mogelijkheden. Ja. En anderzijds, ik denk dat er ook weinig pakketten op dat moment beschikbaar zijn die konden bieden wat wij nodig hebben. Hè? Want Orion Automotive is inderdaad het Nederlands bedrijf, maar er zitten nog 2 andere bedrijven onder. Nog een Nederlands B2C-verhaal met een webshop en een Duits B2C-verhaal ook met een webshop. Dus in de oude configuratie hadden we eigenlijk 3 ERP-pakketten, 3 websites die onafhankelijk draaiden en 3 middleware-componenten ertussen. Dus alles wat we deden, moesten we maal 3 doen. Ja. Dus en met die kennis en de kennis uit het Odoo-verleden van ons zusterbedrijf, was voor ons de keuze vrij snel gemaakt. Oké. En wat waren dan de zaken die voor jullie zo cruciaal waren, wat dat jullie konden terugvinden in het Odoo-pakket? Omdat je daar straks ook zei van, ja, eigenlijk binnen Odoo vonden we de zaken terug die we nodig hadden als bedrijf. Kan je zo'n paar voorbeelden noemen? Ja, sowieso dat die 3 entiteiten in 1 centraal pakket konden beheerd worden. En ook dat de webshops in het ERP-pakket mee opgenomen konden worden. Dus dat we niet meer afhankelijk waren van een externe partij voor de webshop te bouwen. Dan nog een partij om de middleware, om ze met elkaar te laten communiceren. En dan nog het ERP-pakket. Want je kan zo'n traject opzetten, maar dat is niet future-proof. Want als een van de 3 een upgrade doet, en dan praten ze niet meer met elkaar. Klopt. Dus dat wouden we vooral elimineren. En daarin zagen wij de oplossing met Odoo. Oké. Gerry, je hebt dan de keuze gemaakt vanuit de zusteronderneming die al met Odoo werkt. De partner, hoe hebben jullie dat aangepakt? Qua implementatie? Of hebben jullie het eerst zelf geprobeerd? Of hoe moet ik dat zien? De partner was sowieso ook gekend bij ons zusterbedrijf, maar dat heeft niet de doorslag gegeven. Wij hadden gezien de grootte van het traject behoefte aan een stabiele partner, waar we ook op een leger van mensen konden terugvallen, die heel gestructureerd te werk ging, waar we effectief met werkgroepen per afdeling met andere mensen van hun afdeling konden praten en die dezelfde filosofie een beetje erop nastreven zoals ons, dus altijd beter willen doen en vooral samenwerken. Dus het is een verhaal geworden waarbij dat de mensen van DNAPS worden aanzien als Orion-medewerkers. En dan kan je samen mooie dingen doen. Dus de grootte was belangrijk, de dynamiek, het partnerschap en de samenwerking in het algemeen. Ja, want ik kan me ook voorstellen dat als je de Dynaps, de Odoo-blokkendoos openklapt, dat er heel veel verschillende modules in zitten. Het is heel intuïtief, maar ik kan me voorstellen ook heel overweldigend in het begin, omdat er zoveel in zit. Klopt volledig. Dus Odoo is zoals je zegt, een blokkendoos. Wat hebben wij vooral naar gekeken? Eerst teruggekeken naar ons bestaande pakket. Wat is goed? Of wat kan beter? Wat hebben we nodig? Wat zijn de nice to have? Die misschien op latere termijn. Maar vooral eerst de basis. De basis moet overeind staan en de basis moet 100% rendement brengen. Ja. Vaak bij de keuze van een nieuw pakket wordt er gekeken naar de dingen die het oude pakket niet heeft. Maar toch draait het bedrijf. Wij hebben gaan kijken hoe kunnen we die dingen die we wel hebben beter en efficiënter doen. En dan in de tweede fase eventueel kijken naar de nice to have te implementeren. Maar vooral inzetten op de dagdagelijkse werking. Ja, en ik kan me dat ook voorstellen dat je bent met die analyse bezig, je wilt dat gaan implementeren, je hebt uiteraard een partner nodig. Maar ik kan me ook voorstellen dat de mensen op de vloer zelf, zij moeten de switch maken van een ander pakket richting Odoo. Is ook ontzettend belangrijk. Is ontzettend belangrijk. Je moet ze meekrijgen in het verhaal. Het komt wederom om dingen samen doen en op vertrouwen. Hè. Eerst en vooral moet je de mensen uit het team bewust maken van het feit dat er geen andere keuze is.
Hè. Dat het sowieso gepland was, dat het nu vervroegd gaat. Maar je moet ook de positieven van het nieuwe pakket duidelijk toelichten en ze er vooral ook in betrekken. Dus wij hebben dat gedaan met ambassadeurs per afdeling, werkgroepen. Wij hebben wekelijks in de opstartfase met verschillende mensen bij Dynaps aanwezig geweest, om ze ook mee te betrekken in het verhaal, maar vooral ook om de mogelijkheden, de blik op de toekomst te laten zien. Want een ERP-pakket heeft altijd zijn uitdagingen en er wordt vaak over gezeurd. En ja, het is niet goed, maar op het moment dat je het gaat wijzigen, was het oude toch wel beter als je dat niet correct kadert. Dus dat was inderdaad heel belangrijk dat we die mensen mee betrokken hebben en dat we ze ook inspraak gaven. Ik heb altijd gezegd, in mijn team wil ik vooral mensen die met ideeën komen. En als het een goed idee is, we willen de kleine KMO-dynamiek behouden. Dus dan gaan we zeggen, ja, we doen het. En als het nee is, ga ik zeggen waarom. Ja. Maar ze moeten wel mee betrokken zijn, want anders krijg je zo'n verhaal. Het traject dat wij hebben afgelegd de laatste 4 jaar bijna, was toch wel ambitieus. Kan ik me voorstellen. Heel fijn om te doen, heel uitdagend en ja, heel succesvol tot op de dag van vandaag. En naar mijn mening zijn we pas begonnen. Dus ons verhaal is zeker met Odoo en Dynaps nog niet klaar, maar ook met Orion Automotive nog niet. Ja, inderdaad, nog heel veel ambities naar de toekomst toe. Gerry, dan, hoe zie jij dan die verhouding of die verstandhouding tussen jullie enerzijds, maar ook een partner zoals Dynaps? Wat moet een goede partner hebben voor jou en bij wat kan je het vergelijken? Een goede partner moet inderdaad vooral de schaalgrootte hebben om zo'n project. Om jou een idee te geven, er zijn andere partners die ook Odoo aanbieden. Maar je moet effectief de keuze maken van hoe groot is het project en met wie hebben we ervaring en wie kan dit aan. Daarnaast is een goede partner ook degene die in die blokkendoos gaat zeggen, ja, oké, dat kan, maar dat is nu niet aan de orde. Ja. Want je bent heel enthousiast en je ziet de mogelijkheden in de blokkendoos en je wil de Taj Mahal bouwen, maar in principe heb je misschien aan een eengezinswoning voldoende met diezelfde blokken om gestart te geraken. En moet die Taj Mahal de ultieme droom zijn, maar als je vooral daar al aan gaat bouwen, dan denk ik dat je toch wel verloren kan lopen in het bos van de mogelijkheden. Dus dat weerwerk, of af en toe eens nee durven zeggen vanuit de Heel partner en ja. challengen, is voor jullie ook wel een belangrijk iets geweest. Heel vaak in een commerciële omgeving wordt nee negatief aanzien. Is het ook vaak. Maar als je het brengt nee maar, dan krijg je een andere laan. Maar soms moet je ook durven nee zeggen. En dan een alternatieve oplossing aanbieden. Maar je moet vooral ondernemers behoeden om te gesofisticeerd willen gaan van bij de start. Want dat is gewoon de impact. We hebben eigenlijk 2 bedrijfshallen, op 2 weken verhuisd naar het nieuwe pand, wat eigenlijk nog niet klaar was, maar dat is een ander verhaal, ook gevolg van de COVID en de oorlog die begonnen is in ons traject. Laat ons zeggen dat de migratie naar Odoo veel ingrijpender was dan de fysieke verhuis van 2 bedrijven. Ja. Dus dan moet je heel omzichtig en gestructureerd en gepland mee te werk gaan. En dan heb je een partner nodig die ervaring daarin heeft en die soms dat ondernemerschap ook juist kanaliseert. Nee, snap ik inderdaad. Gerry, als ik dan goed naar jou geluisterd heb, dan is een traject, zeker een traject zoals jullie gedaan hebben, en ik kan me ook voorstellen andere trajecten, dat je echt wel spreekt over een lange termijnrelatie. Correct? Klopt volledig, ja. Ik zou zelfs verder durven gaan. We zijn effectief partners geworden. We zijn eigenlijk een huwelijk aangegaan. We zijn met elkaar verbonden voor lange tijd, in goede en kwade dagen. Ja. En dat is net het succes in dit verhaal. Want wat we samen hebben gedaan, ik zeg altijd vanuit mijn filosofie, de beste dingen doe je samen. En dat is in deze samenwerking opnieuw bevestigd. Want dit kan je niet alleen. Hier heb je de juiste partner voor nodig. Maar die partner heeft jou ook nodig.
Dus je doet dat samen en je gaat effectief een huwelijk aan. We zijn met elkaar getrouwd, Stijn. Of je het nu leuk vindt of niet. Voilà, ik ben al sinds fan, Gerry, bij deze. Ik vind op zich wel een heel mooie vergelijking. En ik kan er eigenlijk wel volledig in volgen hoe dat je het aanbrengt. Gerry, je hebt dan die integratie, je hebt die integratie van dat back-office systeem dan achter de rug. Op een bepaald moment begin je dan ook die websites daarop te enten. Want spreek ik over 1 of meerdere websites? Spreekt over 3 websites. 3 websites. 3 verschillende bedrijven, waarvan 1 Duitse holding. Dus een verschillend BTW-stelsel. Oké. Dus, en de centrale database zit bij Orion. Dus de 2 andere bedrijven die B2C webshops beheren, doen eigenlijk intercompany aankopen bij Orion. De centrale stok van Orion wordt gedeeld met die bedrijven. Als er een verkoop op een B2C-portaal, wordt er een inkoop gegenereerd bij Orion. Heel het logistieke traject, aflevering, facturatie, e-mail, keuze van de vervoerder, tot het verzenden van een track-and-trace link, gebeurt allemaal achter de scherm, is allemaal ingericht binnen 1 centrale pakket. Ja, dus dan wil dat eigenlijk zeggen, dan lees ik dat, of dan versta ik dat door het feit dat jullie dan richting Odoo gaan zijn, dat je inderdaad niet enkel kunnen consolideren hebt, dus verschillende systemen die los stonden van elkaar, bij elkaar hebt genomen. Maar heb je daar ook bepaalde automatisaties uitgehaald, bepaalde handelingen die mensen voordien wel moesten doen, die nu geautomatiseerd zijn, waardoor dat er tijd vrijkomt om andere dingen op te nemen vanuit... Ja, sowieso. Door heel het proces is onze efficiëntie enorm verhoogd. Wij doen ongeveer gemiddeld tussen de 80 en 120 orders verwerken in het magazijn. Waar vroeger de magaziniers of de medewerkers eigenlijk in de vorige locaties zelf moesten weten waar alles ligt, zijn we nu naar scanning overgegaan, stoklocaties. Maar die impact daarvan is gigantisch. Hè. Je moet bijvoorbeeld, je kan zeggen, iedereen wil gaan scannen in een magazijn. Uiteraard, Ja. want dat is de toekomst. Maar is jouw fabrikant er klaar voor? Hangt er een code op het product die gescand kan worden? Dus iedereen moet mee in dat verhaal. Dus de implementatie van Odoo heeft ons ook kritischer laten kijken naar bestaande partners. Ik praat nooit over leveranciers of klanten, ik praat meestal over partners. Maar in zo'n traject moet je ook gaan kijken, een partner, kan die mee in dat verhaal of niet? Van sommigen hebben we afscheid moeten nemen. Ja. Je kan wel zeggen, we gaan verdubbelen in 5 jaar, maar dat impacteert ook jouw fabrikanten enorm. Zeker, ja. Kunnen zij dat aan? Er zijn erbij die maal 4, maal 5 gegaan zijn op die periode. Die moeten er ook op voorbereid zijn. Hebben zij systemen om barcodes aan te brengen? Ja, nee. Dus het impacteert heel de werking wel, maar eens dat je het helemaal hebt opgezet en alle producten, stoklocaties, dan gaat de efficiëntie enorm naar boven. Wat wij nu op een aantal uur verwerken, daar hadden we vroeger 2 dagen voor nodig. Langs de andere kant is het ook onze ambitie om dat nog verder te gaan uitbreiden, dat er nog meer efficiënter kan gewerkt worden, maar het impacteert wel effectief heel jouw ketting. Snap ik inderdaad. Van leveranciers, fabrikanten tot klanten, tot jouw eigen mensen. Ik vind het absoluut mooi dat je het aangeeft, Gerry, dat je zegt van het gaat niet enkel over de partner, het gaat niet enkel over jullie, maar het gaat inderdaad over heel de keten die eraan vastzit. Hè. Ook jullie leveranciers/partners dan ook. Ik denk dat het ook wel een fijne en een goede les is om mee te geven aan andere bedrijven die voor dezelfde uitdagingen staan. Sowieso. En ja, alles staat of valt met voorbereiding. Hè? Want je kan wel zeggen, ja, ik wil dat mijn klant een tracking link krijgt. Maar als jouw data, jouw masterdata niet goed staat, hè, voordat je het pakket migreert, dus jouw klanten hebben geen e-mailadres, dan kan je wel aan Dynapse vragen, ja, die tracking link moet automatisch verstuurd worden. Maar nou waar, er is geen e-mailadres. Dus jouw masterdata, daar staat of valt alles mee in het begin. Daar moet de meeste aandacht naartoe gaan. Als die goed is, en vaak, dat is iets dat ik geleerd heb uit het verleden, vaak is die net vervuild. Klopt. We gaan vlug iets aanmaken, die flexibiliteit die is er, die doet het zo, de andere doet het zo. En jouw masterdata wordt eigenlijk in de loop der jaren vervuild.
Al dan niet bewust of onbewust, laten we nog in het midden. Maar als je dan overgaat naar een nieuw ERP-pakket, dan wordt dat gewoon copy-paste gedaan. En ik denk dat voor een migratie enorm belangrijk is, dat je dan even stilstaat. En dat kan vrij makkelijk alle parameters aftoetsen, zien dat alle masterdata ingevuld is. En dan kan je de fundamenten leggen om verder op te bouwen. Ik denk dat je daar een hele goede boodschap geeft, Gerry. Want ik denk dat inderdaad in een migratietraject masterdata nooit achteraan in het traject mag terechtkomen. Of zelfs niet midden in het traject. Dat echt iets is wat je vooraan moet trekken, omdat dat ergens een beetje... Het is ook de fundering van het gehele. Alles steunt daarop. Klopt mijn aanname dan? Klopt volledig. Okay. Klopt volledig. Ja. Nog even naar het stukje lessons learned. Als je het nu opnieuw zou doen, zou je het dan anders aangepakt hebben? Zou je andere dingen gedaan hebben dan dat je nu gedaan hebt? Ik zou de dingen hetzelfde hebben gedaan, maar nog strakker. Vooral naar timing toe. We hebben een jaar eigenlijk vooropgesteld om dat voortraject te doen. Maar in dat jaar wordt er nogal eens, zoals steeds met time management, vluchtig omgegaan met deadlines. Ja, het was gisteren, maar we doen het dan volgende week. Nu, wat is achteraf gebleken? Dat gisteren effectief wel nodig was. Dus die tijd moet je nuttig gaan benutten en niet in de ruime zin van we hebben een jaar tijd. Nee, iedere dag is cruciaal, vooral dan om die masterdata op te bouwen. Mm-hmm. Je hebt er straks gezegd van die relatie is als een huwelijk, een lange termijn relatie en je gaat dat aan voor langere tijd. Waar zien we Orion Automotive binnen 5 jaar, binnen 10 jaar? Wat zijn de ambities? Onze ambities zijn heel groot. Wij willen de beste worden in toebehoren voor bestelwagens binnen Europa. De uitdagingen zijn enorm. De digitale transformatie die gaat steeds verder en verder. En dat impacteert jouw producten, jouw systemen, jouw mensen. We zijn nu al aan het testen met virtual reality bij de ontwikkeling van producten, waardoor dat je met 3D-data effectief al een product kan simuleren op de auto dat het in de toekomst moet gaan komen. De handleiding al klaar hebben. Dus dat zijn allemaal uitdagingen waar we, denk ik, met Dynapse en Odoo de fundamenten voor hebben gelegd, die dat in de toekomst mogelijk gaan maken. En dus sowieso de digitale transformatie, ik denk niet dat we die kunnen ontkennen. Die is gewoon volop gaande en daar moeten we op mee. En dat gaat de toekomst en jouw bedrijfsvoering enorm bepalen. Ja, absoluut akkoord. Ik denk dat de digitalisering en automatisering quasi niet meer tegen te houden is. Het is een treintje dat vertrokken is en ik denk dat het nu de moment is om ermee op te springen. Wat wil je nog meegeven aan de mensen die naar de podcast hebben geluisterd vandaag? Wat zijn zo de zaken, de key takeaways die jij hebt geleerd en die je toch nog wil meegeven aan andere ondernemers? Voorbereiding, cruciaal. Keuze van de juiste partner, ook cruciaal. En vooral samenwerken. Dat huwelijk effectief aangaan naar de toekomst toe. En de tijd, nuttig besteden. En niet doen alsof de tijd oneindig is. Maar dat zijn clichés over het leven, dat zijn clichés over de bedrijfsvoering. Ja. Maar moesten ze niet waar zijn, zouden het geen clichés zijn, denk ik. Dat is op zijn minst zeker en vast zo. Gerry, dan wil ik jou enorm bedanken voor jullie inspirerende verhaal. Ik hoop dat de luisteraar er bepaalde elementen kan uithalen, wat ook voor hun van toepassing is. Ook misschien nieuwe insteken, wie weet. Maar nogmaals, dank om hier vandaag te zijn. En ik wens jullie uiteraard enorm veel succes naar de toekomst toe. Dank je wel, graag gedaan.